Ja, dit is pas een 911. Tenminste voor mij, dit is echt jeugdheld. Jaren 80. Het zegt iets over mijn leeftijd, maar er zullen velen met mij... Ja, dit is een mooie synthese tussen aan de ene kant wat klassieke items en toch een behoorlijke moderniseringsslag die Porsche destijds deed. Daar kom ik straks nog wel even op terug. Laten we gewoon eens even naar het uiterlijk kijken. Wat ik heel grappig vind, je hebt zeg maar die impact bumpers, dat mooie kunststof is weet je, dit is allemaal glad geworden, maar tegelijkertijd nog wel de rechtopstaande koplampen en echt zo'n spatbord, weet je, dat is eigenlijk heel ouderwets, maar wel typerend voor de 911. Hebben ook deze regengootjes, dat is eigenlijk ook best wel weer een beetje ouderwets, maar dat maakt een 964 zo leuk. Het is ook echt een vrij compacte auto nog. Hè. Als je dit naast een moderne auto zet, dan is het echt gewoon lekker klein, wendbaar, goed gedaan. Voor die tijdsgeest was het ook echt weer een moderne auto. In de jaren 70 was Porsche zeker niet klaar met de innovatie van de 911. Want er kwam de 911 Turbo. Wat overigens eigenlijk vooral een reactie was op de BMW 2002 Turbo. Hè. Ze waren wel bezig al met die ontwikkeling. Maar zelf waren ze misschien dan toch niet doorgaan. Maar BMW deed dat wel. Dus toen kwam die er. Maar ze waren ook bezig met Porsche 928, 924, 944. Er kwamen allerlei andere modellen. Echt de transaxle modellen. Dus een versnellingsbak achter. Dus de 911, ja, daar ging een beetje de aandacht van af. En als je heel goed door je oogharen kijkt, als je dan begin jaren 80 de 911's, innovatie eigenlijk behoorlijk beperkt. Maar toen begonnen ze met deze, de Porsche 964 zoals deze generatie heet. En er zijn best wel wat noviteiten. Geheel nieuw verwarmingssysteem, dat lijkt geen big deal, maar dat was voorheen echt behoorlijk beroerd. Nieuwe airco, veel meer elektronische, ook diagnose dingen. Maar het belangrijkste misschien nog wel, nee niet het belangrijkste, maar wel iets wat voor de markt waarschijnlijk belangrijk was. Tiptronic met knop op het stuur. Dus het was gewoon nog wel een automaat, maar je kon tenminste zelf schakelen. En vierwielaandrijving. Sterker nog, de Carrera 4 Coupé was de eerste die werd gelanceerd. En aan de ene kant heb je mij wel eens horen zeggen, ja, vierwielaandrijving op een 911 vind ik echt bullshit en ik wil het minder lekker rijden. Maar toen was het wel echt een goede noviteit. En waarom was dat zo? Ja, ik zeg maar jaren 70, jaren 80 911, die waren gewoon listig. Ik bedoel, dat motorblok dat zit maar eigenlijk op en achter de achteras. Dus ja, dat pendule-effect, weet je, als je een keer zeg maar het uitbrak en er was nog geen elektronica om dat allemaal voor je op te vangen. Dat betekende dat het echt listige auto's konden zijn. En door vierwielaandrijving te implementeren werd de 964, zeg maar, werd dat probleem in ieder geval opgelost. En natuurlijk ook belangrijk in markten waar er wel sneeuw en ijs is in de winter. In Nederland hebben we dat natuurlijk niet echt. Maar dan is vierwielaandrijving natuurlijk wel echt een asset. En het mooie is het vierwielaandrijfsysteem. Dat was ook echt wel geavanceerd. Ging een derde ongeveer naar voren en de rest naar achteren van de aandrijfkrachten. Want anders voelde hij te veel als een voorwielaandrijver. Dat wilden ze bij Porsche niet. Maar als het glad werd, dan kon dat 50-50 worden. Dus dat was echt innovatie. Dus wat dat betreft, de 964, ja, echt een belangrijke stap voor Porsche. Het is gewoon echt grappig zo. Het gevoel is wel een van een, niet een oude auto, maar een klassieke auto. Hè. Als je gewoon naar buiten kijkt, de voorruit staat relatief rechtop en dichtbij. Je kan hem zo aanraken. Dus in sommige auto's kom je er gewoon niet bij met je hand. Mooie analoge klokken. Ook het horizontale, wat nu eigenlijk pas weer terug is bij de Porsche 911, de huidige generatie. Ja, het heeft wat. En om te rijden is natuurlijk een auto die heel veel gevoel geeft. En dus het is wat minder weggefilterd dan natuurlijk in moderne auto's vaak het geval is. En het is qua prestaties gewoon echt wel dikke prima. 5,7 seconden naar de 100. Het hangt een beetje af van welke versie je precies hebt. Die Tiptronic automatisch wel ietsje langzamer. Topsnelheid 260 km per uur. Daar kan je nog steeds mee voor de dag komen, zou ik zo zeggen. En natuurlijk heel kenmerkend, die Boxer 6-cilinder. Dat geluid komt echt van achteren. Al het geluid van achteren. Want normaal heb je natuurlijk het uitlaatgeluid, maar ook het inlaatgeluid.
ja, het heeft toch iets vertrouwds, maar toch ook weer iets bijzonders. En wat ik wel aardig vind aan deze generatie 911 is de eerste met actieve aerodynamica, oftewel de spoiler kan uitklappen. CW-waarde is 0,32, heeft ook een vlakke bodem. Die CW-waarde is wel bijzonder, maar de opvolger, de 993, die ziet er gestroomlijnder uit, maar die is het niet. Ik kan er ook nog meer van zien. Hè? Dus bij moderne 911, het wordt natuurlijk allemaal krapper en je kan er minder goed bij. Ook een nieuw motorblok destijds. 3.6 blok, Twin Spark, zouden Alpisten dan zeggen. Maar in ieder geval 2 bougies per cilinder. 3.6 liter groot, 250 pk, 310 Nm aan koppel. Nog luchtgekoeld, terwijl dat eigenlijk oliegekoeld is. Heel veel olie in het blok. Boxercilinder, dit is... toch gewoon een kunstwerkje om zo te zien. Dat is heel mooi. Maar het was ook gewoon weer nieuw. Hè? Dus wat dat betreft echt die noviteiten van de 964. Stiekem waren het er nogal wat. En wat ook wel leuk is. Zie je hem? De reflector die er doorloopt. Daar zijn we nu ook weer bij terug. En ook qua rijden ben ik wel fan van de 964. We deden ooit een video met alle generaties RS. Dus vanaf 1973, 73 RS, en die 2.7 tot aan de 991 RS. Het was eigenlijk die 964 was wel een grote verrassing. Zo'n auto waarvan je denkt, niet heel veel vermogen, niet heel bijzonder verder om te zien. Maar de balans en het gevoel wat zo'n auto uit eind jaren 80, midden jaren 90 geeft dan toch wel echt heel goed. Dus voor mij is dit een van de laatste oude Porsches, maar die dan ook nog wel weer goed te rijden is. Hè? Als alleen al vanwege de kachel, maar ook de rest, de bediening. Het is relatief... voor die tijd was het echt modern, het was echt innovatief, maar nu nog steeds. Het is niet zo'n auto die heel erg in de weg zit met allerlei dingen die gewoon niet zo prettig zijn of moeilijk te bedienen, moeilijk te rijden. Het is gewoon een lekkere auto. Verdient het om af en toe heerlijk te worden uitgelaten. Meer weten? Kijk dan even op thecollectibles.nl.